Een beetje raar dat je meester dan in één keer prins is van het carnaval. De eerste schooldag van 2016 was voor de kinderen van groep 7 van meester Hidde op den Doelhof in Meijel een bijzondere. Zondag werd hun meester uitgeroepen tot prins carnaval van de Kieverloed. Het was vanmorgen erg druk. En sowieso bij binnenkomst is hier al vlaggetjes en de serpentines en de hele mikmak, ja, die zien ze al hangen. Dus ja, ze vindt het echt geweldig. Even een rondje gemaakt van kinderen die er iets over wil vertellen. En ze zeiden van, de waarde van tevoren ook, die zeiden van nou, ik ga geen carnaval vieren, maar nou dat we weten dat jij prins bent, komen we toch naar de optocht kijken. En ja, dat is toch echt, dat is ook gewoon hartstikke leuk om te huren, ja. Ik vond het echt vooral superleuk dat er weer eens een meester als prins werd. En dan hadden we ook heel veel geluk dat het dan ook nog eens onze meester was. Want dat ziet er ook al heel leuk uit in de klas, omdat het allemaal is versierd. Dat het een leerkracht zou worden, was bij het uitkomen al duidelijk. 4 leerkrachten werden naar voren gehaald. Uiteindelijk werd de 23-jarige Knops uitgeroepen tot nieuwe heerser van de carnavalsvereniging. Bente, jouw vader heeft de prins uitgezocht. Ja, en het was bij mij thuis, alleen ik had helemaal niks door. Ja, het geheim houden, dat was nog het moeilijkste van allemaal. Want ja, hier op school viel het wel mee met de kinger en collega's ook wel. We hadden toch wel een paar die in het vissen waren, maar gelukkig niet gehad. En ja, vooral vrienden die echt iedere keer wel vragen van, oh, jij wordt het toch wel. En ja, dan is het mooiste om ze dan gisteren zo te zien genieten. En ja, dat ze allemaal zeggen van, dit wordt echt een super vet carnaval. Dus ja, dat is het allermooiste eraan eigenlijk. Er was ook een pool van de Bubs waar je kon stemmen wie er prins werd. En daar zat de meester ook bij. Alleen ik dacht het zou leuk zijn als de meester prins zou worden. Alleen ik dacht niet dat het echt zou zijn. Hij is altijd wel heel enthousiast en ook altijd heel aardig. En ik denk gewoon dat hij dat goed kan, omdat ja, die kan iedereen vermaken, die maakt grapjes. En volgens mij ook wel een beetje een echte carnavalsvierer. Dus. Hoe zien de komende weken eruit, denk je? Leuk en soms even een polonaise of zo. Dat is een kans die je maar één keer krijgt en ja, die griep ik gewoon met beide handen ger aan, ja. Toch zal er de komende tijd wel voor school gewerkt moeten worden, al doet zijn spreuk anders vermoeden. Geen rekenen of dicté, vastelovend, dat geef ik al niet mee. Hij zegt zelf van geen rekenen en dicté, maar dat is niet zo, want we hebben rekenen al gedaan. En ik denk de laatste dag dat het heel druk wordt en deze weken nog gewoon. Het duurt niet meer zo lang, maar als de carnavalsvakantie bijna is en het is de laatste vrijdag, dan gaan we een heel goed feest bouwen.